Ik had weinig islamitische kennis, dus ik geloofde heel snel alles, snap je? Dus Misschien had ik wat kunnen doen. Misschien had ik hem terug kunnen halen. Misschien had ik er naartoe moeten gaan. أنا كنت بالرقة وكان تقريبا التمثيل الفعلي لداعش. Bij ons zijn ze niet meer, want je ziet ze ook niet meer. In de ogen van de meeste van het Nederlandse volk, wij zijn daders. Ik kan niet kwaad zijn op... Nee, ik kan niet boos zijn op mensen die bij ISIS gezeten hebben. Waarom? Die zijn gedwongen. ook eigenlijk als je achteraf zeg maar nu kijkt, er zitten hier zelf 2 mensen uit Syrië en hoe het is begonnen als hun oorlog. Zoals Samir net ook zei, waren kleine jongetjes die begonnen met protesteren. Hun gingen niet protesteren voor een islamitische staat of voor islam of wat dan ook. Hun gingen demonstreren omdat ze democratie wilden of een seculiere staat of wat dan ook, zeg maar. En uiteindelijk maken andere mensen er de oorlog, zeg maar, die gaan daar zo de dienst, zeg maar, uitmaken. En daarom vind ik het voor mij nog eens een keer confronterend dat ik hier ook met 2 Syrische mensen zit. Waarom? Want mijn dochter, die als eerste uitreisde, die ging er niet naartoe om tegen Bashar te strijden of tegen de onderdrukking. Die ging strijden voor het kalifaat. Zij ging voor een islamitische staat. En uiteindelijk, wat heeft het gedaan? Daarom raakte het mij toen ik haar daar haar verhaal zag doen, dacht ik, ja, zij is uit haar land verjaagd, uit haar huis, familie achtergelaten. Haar land, haar roots heeft ze moeten verruilen. Misschien dat komt omdat misschien mijn dochter haar dat aangedaan heeft. Dat is zo verschrikkelijk. Ja, maar je gaat jezelf een schuld aanpraten. Dat moet je niet... Ik vraag mij geen schuld, maar in principe is het zo. En nog eens een keer het frappante is, want de plaats waar ze woont, dat is ook de plaats waar mijn dochter heeft gewoond. هون بيجي في غسيل دماغ لهم بيختاروا الأعمار حد ال 15 فما فوق بس يجوا في ناس تجي تتندم زي الأخ عبد الرحمن شيء ثاني بتشوف شيء ثاني شيء خارج عن طاقتهم شيء خارج عن المألوف. Mijn situatie was eigenlijk zo geworden dat ik mij zo erg had geïsoleerd van alles en iedereen en dat ja, het gedachtegoed wat ik eigenlijk mijzelf heb wijsgemaakt, dat was gewoon mijn overtuiging op dat moment. En dat kan ik begrijpen. Ja. Ik kon ook mijn zoon niet tegenhouden. Ja. En ik wil bij jou iets vragen. Het gaat over je zoon, die je kwijt bent. Ja. En jij bent hem kwijt. Ik heb hem teruggebracht. Ik weet niet hoe dat is. Je haalt ergens toch de moed vandaan, of de kracht vandaan, om toch door te leven. Tuurlijk, mijn leven is stil komen te staan door deze tragedie. Ik zal nooit meer dezelfde zijn. Mijn leven kwam stil te staan vanaf het moment dat ik te horen kreeg. Niet dat hij overleden is, maar vanaf het moment dat ze uitgereisd waren. Dus laat staan wanneer je dan te horen krijgt dat je kind overleden is. En dan nog eens een keer op een afschuwelijke manier gebombardeerd. Ja, ik heb ook meegekregen hoeveel verdriet, zeg maar, mijn moeder had en in hoeveel onzekerheid zij, zeg maar, zat in de periode dat ik daar was. En ja, om dat zo te zien, dat een vader, zeg maar, daar ook mee worstelt en dan nog zelfs dat je je kind inderdaad helemaal niet meer te zien krijgt of niet meer terugkrijgt, dat raakt mij wel natuurlijk. Ja. Ja, dagelijks heb ik een beetje dat schuldgevoel van misschien had ik wat kunnen doen. Misschien had ik hem terug kunnen halen. Misschien had ik er naartoe moeten gaan. Maar het kon niet en het ging niet. Maar je trekt wel, toch blijft die gedachte constant door je hoofd. Je trekt jezelf constant in twijfel. En het is verschrikkelijk. Alsjeblieft. Ik zit er toch een beetje van de andere kant bij. Ik heb dat allemaal niet meegemaakt. Ik heb meegemaakt dat ik mensen... Heel gelukkig. Ik vind het ook heel knap hoe sommige mensen vanuit hun eigen land
hier zijn gekomen en toch weer een leven opbouwen. Ik vraag me af of ik dat zomaar zou kunnen. En ik denk ook dat wij dan iedereen welkom moeten heten. En moeten zorgen dat ze een echte gevoel hebben van dat ze erbij horen. En dat vind ik wel eens moeilijk om te zien. Hoe mensen al bij voorbaat zeggen... ja, maar kijk, hij heeft ook een baard. Ik moet wel een beetje voorzichtig met hem zijn, hoor. Want je weet het maar nooit. Dus altijd van het verkeerde uitgaan. Maar mag ik iets vragen? Waarom zijn veel mensen geconcentreerd aan de baard? Ja man, dat kan ik echt niet begrijpen. Dus er zijn veel mensen die vinden dat gewoon leuk. Nee, voor mij, dat is van mijn traditie. Ik zei net tegen je. Ik ben jaloers. Ik ben jaloers op die jongens die een mooie baard hebben. Want ik krijg geen baard. En dat is een stukje mannelijkheid, een stukje trots, ijdel. Ja, klopt. Maar kijk, simpel. Dat is mijn eigen identiteit. Maar om gewoon de baard een symbool van terroristen te maken... dat vind ik niet eerlijk. Omdat het ooit, altijd iets wat normaal is of bij een cultuur hoort... maar wanneer het een keer misbruikt wordt... blijft men dat altijd daaraan koppelen. Ja, maar niemand kiest zijn gezicht. Ik zei dat altijd. Niemand kiest zijn ouders. Niemand kiest in welk land moet hij geboren. Niemand kiest de kleur van de ogen. Maar we kiezen wel onze gedrag. En er zijn mensen die daarvoor gaan staan. Zoals ik altijd zeg, die kaaskoppen... wij zijn mede verantwoordelijk daarvoor. Ik heb veel Koerdische vrienden en die zeggen van bij ons is iedereen in Rojava. Iedereen is welkom. En zo hoort het ook. Iedereen is welkom, net zoals in Nederland. Iedereen is welkom. Alleen, dit is niet waar. Hier niet. Hier is het niet waar. Waarom? Omdat ook wij via de media gehersenspoeld worden. Ook hier. Andersom. Ja, net andersom. Hoe kan jullie gevoel zijn als de eerste vraag van jouw buurman, jouw buurvrouw op straat... van alle mensen in jouw stad, in jouw provincie komt... wanneer ga je terug naar Syrië? En ga je terug naar Syrië als het veilig is? Je krijgt een gevoel dat je een hele grote stem en zijn gewoon hart... ik weet niet of jullie gebruiken het zo... als je drukt op zijn hart, hij kan niet goed ademhalen. En je zit zo... ja, zeker, dat is mijn land. Als het veilig is, ik wil heel graag terug. Oh ja, je krijgt een gevoel dat... oké, is goed. Bizar. Ja, hij gaat terug... Ja, ik heb net gezegd, ik heb zelf niet gekozen om in Syrië te geboren... maar ik ben wel trots dat ik een Syriër ben... zoals de andere mensen zijn trots. Zijn Nederlanders, Amerikaanse of Duitsers. Maakt toch helemaal niet uit? Ik vind dat de overheid en heel veel mensen mij niet thuis laten voelen... of mij niet thuis laten willen voelen. En ik heb een manier gevonden om daarmee om te gaan. Ik accepteer het gewoon en ik ga gewoon verder met de dingen. Ook al kom ik heel veel tegenslagen tegen of dat soort dingen. Maar er zijn ook mensen die daar niet mee om kunnen gaan. En zo was ik bijvoorbeeld vroeger. Bij mij heeft dat geuit in het aannemen van een radicale interpretatie van de islam... en mij op die manier te isoleren van de samenleving. Maar andere jongeren die worden misschien heel erg onzeker... of anderen gaan de criminaliteit in, of dat soort dingen. En dit zijn ook problemen wat ik nog steeds dagelijks zie in Schilderswijk. En daar wil ik zeker wel iets mee doen. أنت لازم أنت رجعت مانك مقتنع بالفكرة. لازم يكون عندك تأثير أكثر، دافع أكثر إنك إذا شفت شاب بالشارع وتعرف عليك إنه أنت كهولندي أصبحت مسلم، أنت لازم تمنعه. تمحي له الصورة خالص من باله كتجربة أنت قمت بها. Wat hier gebeurt is dat eigenlijk de overheid een blad voor mijn mond, zeg maar, zet. Ik mag niks zeggen, want ik ben naar Syrië gegaan. Ik ben een terrorist, ik ben veroordeeld. Dus er kan niet getuigd worden dat mijn gedachtegoed is veranderd. Omdat ik zeg, ik ben nog steeds moslim, ik heb nog steeds een baard. Op die manier, zeg maar, wordt mij niet de ruimte gegeven om mij met dat soort dingen te bemoeien, zeg maar. Vind je het vreemd dat sommige mensen je nog steeds verdacht vinden of achterdochtig benaderen? Kun je het begrijpen? Dat is gebaseerd op een vooroordeel. Dus ik vind het eigenlijk onterecht, ja. Oké. Ja. We moeten elkaar weer respecteren.
En dat respect moet weer terugkomen. Dat is heel belangrijk. Ja. Want anders kan je nooit openstaan voor het feit dat iemand daar gaat vechten, vanuit een overtuiging, terugkomt en denkt van nee, het zit verkeerd. Dat is een keuze die je gemaakt hebt. Daar heb je een prijs voor betaald. Oké, dat is voorbij. Nou kijk je in de toekomst. Klasse, want dan hoor je gewoon bij mij. En dat zo hoort het te zijn.